We staan hier op de Maasdijk, een van de mooiste bloemrijke dijken van Nederland. En de vraag is, waarom leggen we deze dijken niet overal aan? Nou, de eerste vraag die we in ons Future Dijks project willen beantwoorden is, zijn de dijken tenminste net zo veilig dan al de andere dijken die al getest zijn? En de tweede vraag die we willen beantwoorden is, hoe leg je ze dan aan? Met welke zaadmengsels? En hoe ontwikkel je die dijken tot de prachtige dijken zoals we ze hier hebben? Vogelwikken, ringelwikken, ook een mooie soort, de knolboterbloem. Ik sta hier in het veld met Hans bij een van onze proefvakken. Dit is de methode waarop wij werken, hè, om onderzoek te doen op de soortenrijke dijken. We werken met proefvakken van 5x5, dat is 25 vierkante meter. En in die proefvakken zoeken we dus alle soorten op, alle grassen en alle kruiden. En in dit geval heb ik vanmorgen dus 13 soorten grassen gevonden en 32 soorten kruiden, dus in totaal 45 soorten. En dat is voor Nederlandse begrip is dat heel erg hoog. Kijk, hier staan ook allerlei klaversoorten. Dat is echt een mooie. Ja. Staat. Ja, het is ook mooi. Er zijn dus hier geen soorten die echt gaan domineren. Alle soorten hebben eigenlijk. En de vraag die wij hebben, waar wij nieuwsgierig naar zijn, hoe zit het dan onder de grond? En dan zie je eigenlijk al meteen dat er soorten zijn die veel dieper wortelen, zoals deze wilde peen. En hier zit weer een andere. Nou, die grassen zitten soms wat vaker bovenin. En het is die combinatie van al die soorten tezamen die een hele sterke wortelmat maken. En die sterke wortelmat, die zorgt voor de veiligheid van die dijkbekleding boven de grond. En is het nou niet mooi dat al deze mooie, prachtige bloemetjes aan de bovenkant tezamen onder de grond die grote sterkte geven? We zijn hier een overslagproef aan het uitvoeren. Dat betekent dat we eigenlijk een storm aan het simuleren zijn. Bovenop de dijk staat een enorme stortbak, een stormsimulator, die continu water over de dijk laat stromen. Eigenlijk wat er gebeurt als het water tot de kruin van de dijk staat en er net overheen spoelt. Dus soms kleine golven, soms grote golven. Stel dat dit een slechte dijk zou zijn, dan zou het water over de dijk stromen en langzaam de dijk van binnenuit weg eroderen. Maar wat we hier zien is dat we dat niet meemaken. Die begroeiing bovenop de dijk, dat is de eerste bescherming, die laat dat water nu langzaam afstromen. En we zien dat die dijk het gewoon houdt. De bekleding die beschermt de dijk en houdt die bescherming in stand. We zijn hier op de campus van de Radboud Universiteit en hier in de proeftuin hebben we proefdijkjes aangelegd met allemaal verschillende mengsels van grassen en kruiden. Wat willen we weten? We willen weten welke mengsels het beste zijn om uiteindelijk bloemrijke dijken te krijgen. Bloemrijke dijken die sterk zijn, een hele sterke zoden hebben, veilig zijn, maar tegelijkertijd een hoge biodiversiteit hebben. We zien hier de plantengroei boven de grond. We zien de grassen wat hoger staan, de kruiden wat lager, kan helemaal veranderen in de loop van de tijd. En dat volgen we heel makkelijk op het moment dat we alles kunnen zien. Maar ja, hoe doen we dat nou onder de grond? De ontwikkeling van die wortels, de verstrengeling van die wortels, de diepte van die wortels, daar gaat het om. Nou, daartoe hebben we deze buizen onder de dijkjes aangebracht. De buizen zijn doorzichtig. Dan brengen we een camera, een scanner in, die wortelgroei op die verschillende dieptes in de loop van de tijd volgt. En daarmee krijgen we een heel gedetailleerde beeld wat er niet alleen boven de grond gebeurt, maar ook wat er onder de grond gebeurt, wat zo belangrijk is voor die veiligheid. Het onderzoek doen we omdat we een enorme opgave hebben in Nederland. We hebben te maken met klimaatverandering. Steeds grotere extremen in waterafvoer, maar ook meer droogtes. Daarom moeten een groot deel van onze dijken aangepast worden. 1500 kilometer in de komende decennia moet versterkt worden. En dat kan je op de reguliere manier doen, maar dat kan je ook doen met biodiversiteitsdijken. Want ook de biodiversiteit, daar gaat het niet goed mee. En wij zijn onder andere hier aan het kijken hoe kan je dus biodiversiteit implementeren in het ontwerp van dijken, zodat dat meegenomen kan worden
in het hoogwaterbeschermingsprogramma. We doen dit met een heel groot consortium, een groot team, uit verschillende werelden. En dat maakt dit onderzoek heel erg leuk.